Beste Louis, we zitten hier in Zwamen in de IJmoutfabriek. Eigenlijk zal ik maar zeggen in het woonhuis of ze gaat met een vroeger bioloog. Ja, en die zit een geweldige vereniging. En die geweldige vereniging heeft zich nu aan mij voorstellen. Want immers is dat ongeveer 45 jaar geleden. Met begon, als ik het goed begrepen heb, zitten alle beginselen, dat is bijna een halve eeuw. Dan heb je het voortgebroddeld, zal ik maar zeggen. En 45 jaar geleden heb je eigenlijk de stoute schoon aangetrokken. En heb je deze organisatie, waar ik al zo lang vrijwilliger van ben, niet alleen, maar nog veel meer mensen, waar Twan Wuts de voorzitter van is, opgezet. En dat hield Zwamen levend. Ja. Als ik zie wat je hier allemaal hebt staan en hangen en zitten, ja, dan ben ik maar een heel klein beetje Zwamer. Maar het hield wel Zwamen levend. En vertel eens over, want wie kwam ze erbij om dich erbij aan te sluiten? Wat was de drive? Ja, wie kwam ik erbij? Een heel raar verhaal. Ik was als jong kind, was ik al heel erg geïnteresseerd in geschiedenis. Ik ging dukker heel vroeg al naar het museum van Asselt. Er was Kusserlove conservator. Samen met pastoor Pinkers had hij die collectie samengesteld. En ik mocht dan altijd binnen, zonder dat ik hoefde te betalen. En Steven zag er altijd, meetje, zal ik tegen het schoonste stuk uit het museum eens laten kijken. En dan had hij zo'n ivoren reiskruisje. En volgens mij zit dat nog steeds in het museum. Dus mijn... Wie was je toen doen? Zo op een lagere school. Ik vond geschiedenis leuk. Ja. En vervolgens is hier de natuurgroep, wat Twan net vertelde, in het leven geroepen. En toen heb ik me aangesloten, want ik ben niet alleen voorstander van het bewaren van die geschiedenis, maar de natuur interesseert me ook heel erg. Dus, als je milieu erin zit, zit dat ook nog in uw genen? Ja, dat zit zeker in mijn genen, want ik vertelde straks dat ik langs de deur ben gegaan voor de handtekeningen tegen de R73 in Asselt. Dat is even companen. Ja, op plaatsen ben ik voor verrot gescholden. Ja. Omdat mensen dus voor de R73 waren. In Asselt woonde destijds ook Gerard Jonkman, wat onze secretaris is. En die had compassie met mij. Ik mocht binnenkomen, verzopen kat. Ik heb daar koffie of thee gehad. En toen heb ik hem ook nog een vogelcursus gingen vragen. En die heb ik hem ook nog aangeplakt. Want daar wil ik wel aan meedoen, zit Gerard. Vogelkeur, help even. Ik bedoel... Het herkennen van vogels en de bijbehorende vogelgeluiden. Ja. Dus dat was mijn eerste stap. Vervolgens is er in 1982 het de Heemkundevereniging een eerste boek uitgegeven over Zwalmer industrie. En die tentoonstelling die was op het AJLTS college, wat er dus nu niet meer is. Ja, en daar was mijn aandacht gevangen, zeker ook omdat er een verhaal in stond van de machinefabriek van Avezaath. Ja. En mijn opa wat een uitvinding gedaan had en een lintje had gekregen daarvoor. En toen ben ik bij de vereniging gegaan. En dan denk ze van, dan is die een kostje gekocht. Maar zo is het niet. De geschiedenis hebben we zelf moeten maken. Ja. In de loop van de jaren gingen we verzamelen, mensen brachten dingen. We gingen een eigen blaadje uitgeven. En stiekem aan werden de geschiedenis van Zwamen opgebouwd. Door alle materiaal wat voor aangeboden kreeg. Je hebt al verschillende voorzitters metgemaakt, maar ik begreep dat Twan zich 25 jaar voorzitter is. Dus de eerste jaar heb je met andere mensen moeten samenwerken. Er zijn ondertussen een aantal mensen van overleden. Maar we hebben René Walenberg als voorzitter gehad. Hans Heijnen is een hele tijd voorzitter geweest. Herm Gerards ook. Dus er is wisseling van de wacht gekomen, maar die mensen zijn wel altijd betrokken gebleven bij de vereniging. Maar wie komt ze dan, Toesfront, dat is dan 45 jaar eigenlijk van de kooi hebben, dan ben je met die vereniging bezig. Ja. Toesfront, zijn die bij de voetbalclub of wat doen die? Zijn die sympathiseren met u? Jawel, we hebben er zelf ook veel van geleerd. Mijn kinderen hebben er nooit actief aan metgedaan. En mijn man die had altijd gevoetbald, maar dat deed er toen al niet meer. Maar hij heeft zich er wel altijd betrokken bij gevoeld. Ja, maar bij des natuurlijk.
dat was bij dat jaar. En ik heb op een gegeven moment een beetje mindere periode gehad. En toen heb ik het advies gekregen, ga ik het voor zichzelf doen. Ja. En dat is de heemkundevereniging geworden. En bij tijd en wijle iets meer, iets minder. Maar ja, daar ben ik helemaal met vergroeid. Dat raak ik ook nooit meer kwijt. Ik heb ooit afscheid genomen. Schaam me kapot. Ik heb een herdenkingsbord gekregen, een etentje. En toen had je beloofd... Heb je dat was alsjeblieft nog even? Nee, ik ging altijd de bibliotheek bij, hè. Oh ja. En toen zag ik van, zolang als je nemens kunt vinden, die de bibliotheek bij wilt hebben, wil ik dat voor u blijven doen. En dat was ook een reden om dan met de mensen contact te hebben, want voor haar je gewoon een super fijne groep. Ja. En dat hebben we nog steeds. Ja. We kunnen altijd een beroep op elkaar doen en zo. En ja, dat is gewoon hartstikke fijn. Maar nu, ik snap dat. Ik snap wat ze zegt. Ik ben zelf een verenigingsman en ik weet waar ze het over hebt. Maar hoe is die erkenning dan? Hoe vindt ze dat? In de mensen die langskomen, in de mensen die komen vragen over dingen die in Zwamen zijn geweest, of die misschien nu zijn in Zwamen, die helemaal even ingeburgerd moeten zijn. Hoe vindt ze de respons van te zeggen, ik kneur weer op een fietsje of met een auto naar die IM-fabriek en ik laat me daar weer zien en ik stel me weer dienstbaar op. Ja, nou het leuke is voor mij dus ook dat ik ook schreef. Ja. Ik doe niet regelmatig artikelen schrijven in de Bijeense Zomer. Ja. Een jaar 5 terug heb ik een boek gemaakt over het Vogelenpark. Ik heb 5 jaar metgewerkt. Ja, ik heb 5 jaar metgewerkt aan het Zwaams Woordenboek. Dat is dan binnen een team, maar dat hield altijd de aandacht gevangen. Ja. En in de loop van de jaren, zoals je ziet, hebben we een heel groot archief opgebouwd. En in de loop van de jaren hebben we ook gemerkt dat het zichtbaar is voor mensen. Er zijn legio mensen zijn al hier geweest bij ons in het archief, omdat ze zelf een boek aan het schrijven zijn. En dan komen ze hier de informatie horen, dan komen ze hier een aantal middagen zitten en de informatie krijgen ze dan van ons. Eigenlijk een beetje het Zwaam-archief, zal ik maar zeggen. Ja. En dat is ook wel eens gevraagd door mensen die waar iemand overleden is. En die willen hier de laatste advertentie in de krant in het Zwaams dialect. Ik werd er wel eens gevraagd, omdat ik natuurlijk in het Romeunse wel ga doen. Ja. En ik moet er alleen binnen, als mijn vrouw tegen me spreekt, die uit Zwamen komt. Als die dan de knieën, dan meen ik dat de knieën krank is. Maar de knieën, zit de knieën. Dus er zit al een groot verschil tussen het Zwaamse dialect en het Romeunse dialect. Heel groot verschil zelfs. Maar werd je daar niet voor gevraagd? Ja, incidenteel werden we er wel eens voor gevraagd, maar dat is dan privé. Niet via de vereniging. Nee, maar goed, ik bedoel, ze weten dat je natuurlijk het Zwaams woordenboek met heb je... En boete dat hebben we ook voor genealogen, hebben we daar misschien al 20.000 bedprentjes over in het archief zitten. Oh. En die staan ook op onze site. Dus mensen die zich met genealogie bezighouden, die vinden je van alles. Royaal aan het trekken. Ja, want we hebben ook, wie van nog niet zo lang ons bestongen, hebben voor bij pastoor Adriaans hebben we de kerkregisters mogen kopiëren. Ja. Dus dan hebben ze de originele gegevens van geboortes, overlijden en zo. En dat is allemaal hier? Dat is allemaal hier. Dat is geweldig toch? Dus mensen kunnen, als ze zeggen van ik wil mijn stamboom onderzoeken, dan kunnen we haar daarmee helpen. Ja. Nou. En ook Beuk en de geschiedenis wat we in de loop van de jaren opgebouwd hebben. We hebben bijvoorbeeld, om een voorbeeld te noemen, we hebben in de kerk van Zwamen hebben we een prachtige kruiswegstatie. En dat is van Wijnandes Gerard. En Wijnandes Gerard, die is een blauwe mooie is een verhoes. Hij heeft 2 zonen, wat ook kunstenaar zijn. En dan kreeg op een gegeven moment een verzoekje van Emes, daar waar die nog verhoes zijn. Van, ik ben een boek aan het maken over Pieter Gerards. Dat is een zoon daarvan. Kent Geuros zou met helpen. Die komen naar hier toe en stiekem aan merken voor dat we een kenniscentrum aan het weren zijn. Ja, maar nu kunnen we het. Nu, Els, du hebt me net gezegd, ik ben al een paar jaar op deze wereld. Hè. Ja. En ik zie in de Ursula zitten, dat is een generatie jonger. Ik zie in Twan zitten, die hinkt er zo'n beetje tussenin, zal ik bijna zeggen. Ja, zo ongeveer, hij vindt het gewoon dat ik dat zeg.
klopt precies. Ja, qua jaren zal dat kloppen. Dus, maar wie kent je die kennisoverdracht? Want kijk, op het moment dat je hier wegvalt... Dat is lastig. Ja. Dat is heel lastig. Het zit allemaal hier in die archief. En dat is gewoon heel lastig om dat over te draaien. Of de museums hebben die helemaal zich inlezen. Ja. In die 40 jaar is ze nooit goed. 44 jaar is ze nooit goed. Nee. We hebben nooit geluk dat voor ook een jongere mevrouw, ik weet niet of ze al hier is, die heeft zich bereid gevonden om zich in het archief te verdiepen. Dus, en die is aan het lezen, aan het herschikken. Die mevrouw die nu in Aarsen woont? Nee. Okay. En die is hier binnengekomen en die had gezegd van, oeps, dit vind ik wel leuk. Ja. En dat blief dat hangen in de hersenen. En dan op een gegeven moment kent ze gewoon uit die archief, kent ze uitputten. En ik moet dan altijd even denken van, hoe kan ik dat vinden of hoe kan ik dat vinden? En dan kan ik wel doorgeven, hulp ze mij daar met. Ja. Maar daar nou op zoek. Ja. Nu hebben we bijvoorbeeld, ik kreeg vanmorgen een mailtje van een jong die zich verdiept heeft in Wereldoorlog 2. En die is op zoek naar feiten of er Amerikaanse soldaten hier in Zwamen zijn geweest tijdens de oorlog. En daar kan ik geen antwoord op geven. Ik kan daar antwoord op geven door te zeggen, ik ga in het archief. Wat voor hebben. De meeste archiefdozen die zijn geregistreerd dus, en de stukken zijn genummerd. Dus dan kan ik voor in de index kijken van wat zit erin. En dan kunnen we naar het fotoalbum kijken of er eventueel bijpassende foto's bij zijn. Maar dat zou een jongere ook kennen. Dat zou een jongere ook kennen. Dus, maar wie trekt ze? Ja, precies. En wat ligt natuurlijk aan, ik vind je een hele bijzondere vrouw. Dank je. Ja, dat meen ik. Ik meen mensen die vrijwillig zijn en die ook nog zo'n gave hebben en die dat ook als het ware, ja, ik proef hier een beetje dat de geest van degene dat ook in kent. En dat, ja, dat boet ze met op, dat hebben ze en dat moet ze eigenlijk ook doorgeven. Ja. En daarvoor heel veel waardering met dich. En dan ga ik even aan Twan vragen. En Twan, hoeveel van dit soort mensen heb je in als we zitten zitten? We hebben er heel veel wat te zijn. Ja. Elders natuurlijk is één wat het langste is, maar de groep die breed langzaam uit. We hebben een aantal jaar gedacht, komt er nog nieuwe aan was. En ineens komt dit er. Ja. Omdat mensen op een gegeven moment ook iets aaier waren. En als ze aaier waren, hebben ze ook geschiedenis. Ja. Kijk, als ze 20 was, hebben ze nog geen geschiedenis. Ja. Dus ze kent ze pas op die 50ste, dan gaat het voor dich leven. Ja. En zo hebben we een hele nieuwe groep erbij. En het is dan heel fijn dat Els er nog bij is. Dan kent ze ook de overdracht doen. Ja. En als we zien wat nu door nieuwe inspiratie komt door de jongeren. Wat ons ook weer inspireert, want anders dan zakken we er ook in. Inspireren die ons en die zijn zo actief. En die hebben zo boordevol energie. En denk ik, dat zit wel goed hier. Over 20 jaar kan ze het volgende bloempje komen brengen. Maar dat zit fantastisch. Ik hoop het. Ik hoop het. En volgende Ursula, dan moet ik even dichterbij die komen. En dan zet je microfoon in. Ja, klopt het allemaal wat Els zich gewoon even op de tafel zetten. Dat is toch een... Ja, dat mag, hè. Klopt het wat Els zegt? Jazeker. Wat ook Twan zegt. Ja, de voelt zich als je binnenkomt direct welkom. En hier is zoveel te vinden. En is ook mensen die binnenkomen, die hebben gezegd van wauw, wat is dat hier allemaal? En die komen terug. Ja. En die blijven ook vragen. En ik ben dan heel erg met het fotoarchief bezig. Ja. Dus dat is heel erg leuk. En ik betrek dan ook mensen. Als ik een foto zie, dan denk ik, dat kost en daar wel zijn. Ja. Dan schrijf ik die gewoon aan. Of ik bel die op. Zeg van, kent ze immers op deze foto? En die mensen komen dan ook hier. En die hebben gezegd, wat leuk. Mm-hmm. En sommige dus blijven komen. Ja. Nou, dan. En heel dankbaar dat zie er nog zoveel werd. Want zodra je mensen binnenkomt, is het altijd, Els. Want even Els wachten. Ik ben bij dicht gekomen door dat Inge mich op het tent maakte. Inge Rosemans, kindgewaal. En Inge had daar weer een contact met dich. En jij zei, nou toch over, dat vind ik zo geweldig. En dan wil ik dich via Ursula de bloemen geven. Normaal geef ik die bloemen. Ik vind het veel leuker dat het in me schuft. Van een jonge generatie. En dan geven we de fly aan de voorzitter. En dan eten we dadelijk lekker een kreumelen fly. De bloemen zijn van Denem. Jeroen aan de statie, de man sponsort het. En de fly die is van niemand anders als de bekker van Albert Heijn in het Romeintje. En die sponsoren dit.
En ja, Els, ik kan alleen maar zeggen, heel veel waardering voor dich. Ik heb dich toen niet leren kennen, maar die was net zo aardig als mijn vrouw. Bij wijze van spreken, ik had zomaar kunnen zien dat ik bij hem eens getrouwd was geweest. Ja, vanavond zat. Bedankt voor dit geweldige, openhartig interview. En hij vol, hè? Hij geeft... Wat ik aan wil geven eigenlijk van... we hebben ook binnen onze vereniging hebben voor personen die zich bezighouden met de natuur in aandacht te brengen door middel van wandel- en fietsroutes. Dat is de groep... heb ik ook gelezen. De groep Zwalmen-gidsen, zeg maar. Ja. En die kent ze op de site, kent ze die ook in de gaten, haaien voor extra activiteiten. En er kunnen ook mensen ingehuurd worden om de schone natuur en de dorpen en weet ik veel wat allemaal te ontdekken. Dat is een hele rieke natuur, hè. Wat we wel zeggen, Zwamen en omgeving is wel zo'n beetje het groen van Voor Bierenmunt ingekomen heeft Jacques vanavond het heeft een boek uitgebracht over Zwamen. En toen heeft Jacques me gevraagd van, kent ze dan een voorwoord verschrijven? Ja. En toen heb ik in dat voorwoord, ben ik volgens mij geëindigd. En noem maar op, dat als voor Bierenmunt ingeleefd werden, dat die prachtige erfenis van Zwamen niet verkwanseld werd. En het laatste voorbeeld wat we daarvan zien is dat in Asselt de boel stopgezet is. En dat is eigenlijk een beetje verdienste van Inge Horsemans. Moet ik wel eerlijk zeggen, dat heeft echt heel diep gedoken. En dat is ook, zelfs juridisch, het ganse ere wie ere toekomt. Iedereen, kijk, succes heeft voorvaders. Maar Inge heeft je toch in vastgevreten. En dat, maar ja, ik ben het wel met je eens. Dat is hier zo'n geweldig gebied. Ik wandel heel veel met de hond. Maar Zwamen is natuurlijk wel mijn... en wie voor de laatste keer in Zwamen zijn geweest, wie voor boom geplant hebben hier aan de grens van Zwamen. Door voor alle prinsen. Door nu elk jaar alle prinsen van Remun. En Zwamen en de Boekoe. En ze gaat allemaal. En vader Aartje die plantte 1 keer per jaar een boom. Ik ga er af en toe nog eens kijken. Dan moet ik wel eens af en toe meer water hebben. Die bomen dan is zo. Die eerste boom wel eens. Maar ik vind dat veel mooier als bijvoorbeeld het bos wat de Bielik, wat we het Millenniumbos noemen. Ja. Want dat vind ik het dicht bijeen allemaal, wie ze spreken. Maar de omgeving. Ja, en voor zijn waakhun. En van ons is ook gezegd dat voor de loes in de Pels zijn als heemkundevereniging. We hebben geen vinger in de pap, hè. Dat hebben we niet. Maar we hebben wel een adviserende taak. En in de loop van de jaren merken ze dan toch dat er een aantal dingen die dan door de heemkundevereniging aangedragen zijn, waar de gemeente dan toch iets mee duidt. Het is niet zo dat alle plannen zoals voor ze het leefscheren, dat die doorgevoerd werden. Maar er siepelt wel het vandoor in de gemeenteraad. Met het gevolg dat ze in Remun toch aanpassingen maken aan plannen. En dat... Ja, er zijn veel mensen die zeggen, ik heb altijd zeggen, ik heb spijt van dat Zwamen Bierenmunt is. Nou, het is niet meer hoorbaar om kleine gemeenschappen verenigd te houden, maar we zitten er niet heel zwaar teleurgesteld van. Nee, de natuur lief hetzelfde, hè. Of we nu Zwamen of Remun zijn. Ze hadden ook geen valboeren, hè? Ja, dat klopt. Dat had ook gekend. Ja, dan gaan we weer op en dan zitten we weer de hak in het zandje. Ja, heel erg. Maar je moet wel zeggen, Twan hield natuurlijk ook vanaf de eerste plaats van Zwamen. En we hebben nog een Zwaamse partij, die ook nog, er zijn nog Zwaamse mensen, er zijn nog mensen die in de gemeente Rotterdam die echt iets met Zwamen hebben. Dus Zwamen komt eigenlijk, wat dat betreft. Wat dat heet is, Twan kan met recht de luis in de Pelsavond toegenomen werden. Want, een flinke luis. Ja. maar dat moet ook. Ja, blijf het in de gaten houden. Dat moet ook. Samen met Herm en Gerard hebben we een trio wat qua natuur ontzettend veel kennis in huis hebben. Ja. En ook qua regelgeving en zoiets allemaal. Ja. En daar maken ze op het gebruik van. Fijn dat je zo praat over de president van dit gezelschap, de voorzitter. We werken heel prettig samen met de politiek. En dat heeft Maasbrak uitgewezen dat gaat. Ja, dat ken. Hey, hartstikke bedankt. Ja. Dikke bedankt voor u. Ja? Je zit te bloemen en dan... Ja, en die geeft de flyer maar gewoon en dingen, dan mocht hij die aansnijden, want als er immers is, mogen we even één ding vragen, die staan leuk
leuke dingen op het dorp. Van wem zijn die? Dat zijn de exemplaren van Frans Peters. Dat is een hele bekende Zwamer kunstenaar. En dit zijn eigenlijk de vuurontwerpen. Worden dan grotere dingen van gemaakt. In verschillende plaatsen staan zijn stukken. In Zwamen staan verschillende van zijn kunstwerken. En dat was een zeer vooruitstrevende kunstenaar. Wat enorm ideeën had. Hoe andere kunstenaars ook heel veel van overgenomen hebben. En dat was, de man is een aantal jaar terug in het verleden, maar zijn gedachten leeft goed. Dan heeft hij nog steeds voor. Ja, we hebben die 2 weken geleden van iemand gekregen wat daar aan gerelateerd was, wat hij in zijn gevonden. En zo kregen we van allerlei stukken wat interessant zijn voor te behaaien en de mensen te laten zien. Die had ook, Frans Peters, die had ook 2 boeken geschreven. Ja. Die hebben ook in de bibliotheek over zijn kunst. En daarboven staat een concepttekening van een kunstwerk wat er ook ooit gemaakt heeft. Dat komt het minste ruimen op en dan komt het bij ons terecht. Ja. Ik zie dat het van de Rieke Tak Peters is met 3 is. Ja. Ik ben meer van die Ermzuk. Deze was ook getrouwd met een dochter van Konings. Oké. Ja, beste Louis. Die was ook kunstenaar, die was keramist. Die heeft bij senioren gewerkt. Ik kan hier nog een uur doorpraten met deze mensen. Het is een geweldige organisatie. En we kunnen alleen maar zeggen, als je nu echt denkt, ik ben ook vrijwilliger. Of je weet dat iemand omgekeerd vrijwilliger is. Met zo'n staat van dienst. Als deze mevrouw, laat het dus weten. We komen langs, we maken een interviewtje, eten samen een stukje vlei. En ik ben alleen maar heel erg blij dat er Romein zoveel goede vrijwilligers rondlopen die bepaalde zaken gewoon ook overeind houden. Dus ik zou zeggen, namens de Heemkundevereniging Zwamen, succes. En kom een keer langs, hè. Je weet wat het is, in de IJmoutfabriek. Je zit altijd welkom. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.